De verkeerde verkleiden van Pier en Stuf uit Boksem. Van Boksem gaan we nog gebroken. Ja, misschien toch even Hoensbroek zeggen. En daar zit een bekend gezicht, daar zit Julie Vijgen. Hoi Julie. Hey Henk, hallo. Wie is er dan gebroken tijdens corona? Oh. Ik denk zo hier op alle plaatsen in Limburg. Maar ik moet zeggen, er zijn hier toch allerhande initiatieven rondom de vastelovend. Dus ja, ik denk wel dat er nog veel spas en plezier gewoon blijven. Ja, er speelt ook wel een klein beetje in op dat corona-thema en dat liedje wat je rapt, hè? Jazeker, ja. Want dat groepje van zijn eigenlijk vrouwen die al jaren achtereen de Prinsenproclamatie vormgeven hier in Gebroek. Dus het script schrijven, de liedjes maken en alles wat erbij komt kijken met een groot aantal vrijwilligers. En dat viel nu, we worden wel weer begonnen, maar dat viel natuurlijk weg. En we zouden samen ook met teams te evalueren over het seizoen. En toen kwam van het een het ander en toen, ja, virus. Maar virus vastelovend. En toen dachten we, dan gaan we toch gewoon een liedje maken. Zodat we van de straat af zijn. Hey, en ik zie allemaal namen. Marcel de Jonge, Anthony Klever, Julie Vijgen zelf, Marcel de Jonge. Dat zijn ook de leden van het groepje wat het uitvoert. Ja, alle 8 namen, hè, wat ze staan, die doen met aan dat... aan de Prinsenproclamatie en die doen ook met aan Fuchsenwild. Ja. Maar dat is het creatieve team, hè? Want we hebben natuurlijk heel veel vrijwilligers rondom de Prinsenproclamatie. Maar het creatieve team, om het maar even zo te nemen, die zingen nu, hebben het liedje geschreven, zingen nu virus vastelovend. Oké, we gaan het natuurlijk dadelijk draaien. We kunnen daar ook naar het clipje kijken. Maar ik moet zich toch die vraag stellen. Want du bent natuurlijk Julie van Julie en de Muppen. Komen de Muppen ooit nog eens een keer bij elkaar op het podium? Zo wie ABBA bedoelt? Ja, bijvoorbeeld, ja. Nou, we zijn nog niet zo lang geleden hebben we ook hier gebroken, want er was ook geen vastelovens liedjesconcours. En toen is weer het leuks bedacht van verhalen allerhande leuke artiesten en filmfragmentjes met de ouders. En dan maken we een tv-programmaatje van. En toen kwamen natuurlijk ook de Muppen aan boord en hebben we weer samen een leuk interview kunnen geven. En nou ja, de Muppen blijven natuurlijk immer een beetje in ons hart, dus wij weten. Ja, de Muppen staan nog een klein beetje in de kast en we weten wat er met gebeurt. We gaan het niet over de Muppen hebben. Julie zit wel in beeld natuurlijk, maar we gaan het over Fuchsenwild hebben. Die komen uit voor gebroken met het liedje en de gooie rood virus vastelovend.